denk dat ik wel eens in echt, het is een beetje van als ze het geloven, dat wist net zeker. Hè? Maar ik denk wel dat ik in wierd maken had dat ik mij hinder en weinig naar dit kerk, dat op snijende moas, mij hinder naar dit kerk ging. Ik denk dat ik wel succes gewoon had met dat in wierd te maken. Wat? Dat gebeurt hier niet. Nee, dat gebeurt hier niet. Een paard en kat. Ik heb nog nooit paard en wagen gezien. Rijden hier niet? Nee. Naar de kerk ook. Een beetje gekke mensen. Waarom zou je met een paard naar de kerk gaan? Dat vind ik een beetje apart. Ja? Pak dan gewoon de fiets. Of je gaat lopend. Nou ja, ik ga wel een keer voor mij zijn dat Elsen een asielboord had. En als die sommige dwarpen misschien beter als de mij de boord heen en de mij de wijn. Nee, gebeurt hier Het zou wel kunnen. Zou je het mooi vinden? Ja hoor, ik vind het wel leuk als je dat hier zou zien. Niet heel handig denk ik, omdat je hier gewoon wegen hebt. Maar Ver. goed begaanbare wegen. Maar ja, als je dat leuk vindt om te doen, dan lijkt me dat hartstikke leuk. Ja, dat had wel je mij vervierd te krijgen, had ik het idee wat we ze weer meidje. Dat daar een beetje. Dat is al die denk van, nou, daar ben je dan het meest uitgesteld. Eigenlijk al deze stellingen zijn volledige onzin. Oh ja? Dus ja. Ik dacht al. Paard en wagen naar de Paard en wagen naar de kerk. Dus jullie pakken ook gewoon de fiets?